Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Het was een lange dag, donderdag 21 januari 2021, waarbij alle politieke partijen op Curaçao die mee willen doen aan de komende parlementsverkiezingen op 19 maart hun kandidatenlijst konden inleveren. Dat hebben in totaal 24 partijen gedaan en we zijn hier in de ruimte van het WTC, waarbij net door de electorale raad is aangekondigd dat daadwerkelijk 24 partijen zich hebben ingeschreven, dat alles goed gegaan is en dat mensen zich allemaal aan de coronamaatregelen hebben gehouden. Want zoals bekend, normaal is het meer folklore bij het inleveren van de lijsten. Nu mochten niet meer dan 3 personen tegelijkertijd per partij binnen om de lijsten in te leveren. Daarna konden ze langs heel veel media waren aanwezig, konden ze langs lokale media vertellen wat er belangrijk is, waarom ze meedoen aan de verkiezingen. En op die manier zien we dat onze democratie levend is. 24 partijen, zei ik. 2 partijen hebben op het allerlaatste moment besloten toch niet mee te doen. Dat gaat om de partij LKKK van Josefina Josefa en Edward Koeiman met zijn partij Partido Político Cunukero. Die hebben op het allerlaatste moment toch besloten niet in te schrijven. En er kwam nog 1 persoon, Robert de Jesus met Cooperativa y Patriótico, een partij die op het allerlaatste moment zich toch heeft ingeschreven. Voor de rest begon de dag met Comoen om 9 uur, eindigde de dag met PIN. Alle partijen die nu in het parlement zitten, die waren aanwezig en verder in totaal veel nieuwe partijen. In totaal doen 17 partijen die niet in het parlement zijn ingeschreven, die niet in het parlement zijn verkozen. 17 partijen doen een gooi naar de verkiezingen van 19 maart. Maar die 17 moeten wel aan het eind van januari, in het weekend van 30 en 31 januari, minimaal 789 stemmen halen om mee te kunnen doen aan de parlementsverkiezingen. Dus we zitten in een traject, we zitten in een democratie, we zitten in de verkiezingstijd en het is hartstikke leuk om dat weer mee te maken. Dit was Extra Journaal Extra. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.